Deze staat aan, hè. Streamen is aan. En je hoort mij. Je hebt de microfoon. Ik ga niet in het Nederlands, hè. Daar in het Engels tegen die pubs. Live. Hey. Dan wou ik even... Deze staat aan, hè. Streamen is mijn eigen. Allee. Ja, en je hoort mij. Ik hoor mijn eigen. Je hebt de microfoon. Ik ga niet in het Nederlands, hè. Daar in het Engels tegen die pubs. Live. Hey. En nu hoor je mijn eigen tegen even staat aan, hè. Streamen mijn eigen. Allee. Ja, en je hoort mij. Ik hoor mijn eigen. Je hebt de microfoon. Ik ga niet in het Nederlands, hè. Daar in het Engels tegen die pubs. Live. Hey. Nu gaan we beginnen. En nu hoor je mijn eigen tegen even staat aan, hè. Streamen mijn eigen. Allee. Hé, dan moet weg. Ja, je alles deed. Alleen mijn eigen. Je hebt de microfoon. Ik ga niet in het Nederlands. Geluid hoe. Ja. Zo. Deze nu aan het openen. Je hoort me dus, want ik gewoon mijn eigen shus. Yes, kijk eens. CitySample draait, dus dit is al het derde. Ik begin meteen goed, als alles al een beetje... een jaar draait, en dan heb ze nu gaat beter toch. Of ja, je kan niks straks zeggen. Of ja, weet ik veel, misschien zit er zo'n live. Ik dan niet aan chat, ik dan mijn ding, nee. Ik geloof er niet of iemand gaat volgen. Want hij links heb ik SBS 9 zonder geluid op en rechts. Want hij mag vervullen. Nee, het zit op. Ja, dat doet even, maar ja, hè? Een uurtje erbij kan nog, maar gewoon niks goed na 12 uur. Ik ben echt blij dat er dit. Hey Gina, hij kan niet liggen, hè? Vrouwtjes live. Nee, hij ligt van alles, dat gaat niet. Hier leven niet. En er ligt nog eten, nog brakjes. Er ligt nog van die seksjes. Het is water, dus. Anders heb ze al gehad. Vrouwtjes even bezig. Oh ja, ik ben live. Moet niet met de katten bezig zien. Maar dit duurt even langer. En ik hoef niet de tijd vol te praten, verwacht gewoon. Niks van geluid, dat is zo saai. Hè. We gaan vanzelf praten. Maar ja. Finalizing load. Finalizing load of ja. Een heleboel FBX, static mesh. Unreal Editor CitySample 3. En Unreal Editor 5.3.2. Alweer allemaal geupgrade. En pakken we me even een slukje thee. Ja. Wat is nog weer? Ja, ik heb zo uit de water koken. Nee. 45%. Ja, doe het even. Ik pak nog een stukje chocolade. Helaas geen erebuizen meer. Auto strak vergeten we in de winkel. Ja, maar... meestal meteen bij de... maar ik praat me vol monden. Stond meteen bij de ingang.
Dat wil ik extra wachten, maar nu niet doen. Ja, we kunnen voor ons allemaal gaan vragen. Ik kan zoveel vragen stellen. Ik heb een heleboel video's gezien, maar die doen allemaal die standaard dingen. En wie moest agressief of raar, moest je vriendelijk doen, dan krijg je ons er meer vertellen of niet. Tot ze gaan zeggen dat ze lelijk haar hebben en zo. Ja, dat slaat toch nergens zo. Kom maar eens op het idee. Vroeger, in 2001 of zo, met de Sims van de plattegrond bovenaf, zoals wie van tevoren GTA plattegrond bovenaf. Daarna wordt het allemaal pas 3D. En nu loopt ze zelf ertussenin en kan ze muilen met die. Zonder dat ze voorspelbaar zijn. Maar, weet je wat ik dan denk? Als er nu iedere dag dit is en iedere dag langs diezelfde pubjes. Dan kan ze checken weer. Ja, dat kan ik dan weer denken. Ik kan ze ook even checken. Of ze steeds hetzelfde zeggen, of dat er variatie in zit. Ja, ik wil altijd meteen wel alles weten en uitzoeken. En dan krijgen we allemaal ideeën. Oh, daar kan ze leuke dingen mee maken. Hij kent ze nu eindelijk de creativiteit. Dat bouwen is leuk. Dat blijf ik doen. Maar ondertussen wil ik zo'n dingen allemaal kennen. Want die barman en die boot. Die happy wat ik dan neer heb gezet. Dat is leuk, dat hij me drinks geschreven. En ja, alles wat ik kan laten doen, ga ik ooit proberen laten doen. Maar tot hij dan met de ei erbij gooien. Tot hij dan ook goed zijn eigen ziet. Als ze 30 keer gaat besteld. Omdat ze gaat, weet ik het, gaat bus aan het klooien en rondlopen en alles uitproberen. Tot ze, als ze 10 keer of als ze 5 keer gaat besteld. Tot hij dan uit zijn eigen dan ziet zonder dat ze dat heeft gecodeerd. Maar die extra dingen van die AI wat er zelf dan slimmer wordt dan dingen ziet. Ja, nu hebben ze nou 5 wel genoeg gehad, weet je wel. Tot als ik net, ik krijg niks mee. Dan is het zelfs toch voor mij weer een verrassing als ik ga spelen. Als je allemaal, dat is leuker dan zo'n chatbot. Of zo'n AI-chat. Van Bing of van, wat is dat allemaal? Ja, ik weet nog wie met Photoshop begon ergens in 2013. Tegelijk met de video-editor, Premiere Pro en de Vega staan. Maar via Premiere Pro en Photoshop Extended CSS. Dat was leuk. En toen had ik de pagina ook uit mijn streek, foto's en video's. En ik was al in Blender bezig. Alles tegelijk toen begonnen in 2013, begin 2013. Maar dit duurt langer. Ja, ik moet het die wel volgen. Zoveel dat ik op dat ding knal met schrijven, dat ik hetzelfde als met praten. Maar ja, op YouTube weer versterkt mijn stress. Maar dat maakt er niks uit. Dan gaat het er niet om. Het gaat toch om dat beeld dadelijk. In Unreal Engine 5 kunnen ze veel meer. Maar in Fortnite is het chic dat ze al... En Unreal Engine 5 kan ik ook nog blueprints en zo'n munt maken. En al die 100.000 dingen doen. Met ieder ding wat ze dan erin zet. Dan kan ze ook eigen wapens maken. In Blender, we gaan chic. Zoals het zelf was. Of boeden. En dan in Unreal Engine gooien. Maar dat gaat het niet doen. Bij de UEFN van Fortnite hebben ze tenminste dat hele pakket al, de munt, de goud, de wapens, dat is aan. Waren nu 30 miljoen of 330 miljoen per dag gamers. Dus, hey, dat gebeurt gaat. Nu spring ik er over op. Dat ik deed er helemaal niks, jawel. Hij is er toch op overgesprongen. Dus nu gaat er nu openen. We hebben geduld. Oh. Zal ik eens het Engels... The World Participation tab can be used to load and unload map cells. Loading fewer cells will lead to the best editor experience. Content map big city
LVL, UMAP. Big City is resource intensive. Intended for recommended speech. Content, ja, ik wil beginnen. Manage plugin, wat voor plugins? Nieuw, welke heb ik nu dicht? Van de ICE? Nou, dat zit hij natuurlijk, of niet? Komt er dan een beeld? Zeg niet dat ik dat nog eens moet gewoon uitzoeken. Oh, ik had nu straks gehad van een plugin van die 1 pagina toch? Hey. Oh, hey, verkeer, alles. Hey, weer ai. Wat zit hij daar? Kom op. I don't know. Toen straks nog een tutorial gezien. Alles deed het door. Kom, gewoon beginnen. Ik heb lang genoeg gewacht. Wow, ja, wat is het nu? Nu begint mijn geduld naar 12 voor op te raken. Smart object, blablabla, dat is wat hij insteekt. Ja, vind ik goed. Dat is ook zo dik bij vormen. Dat is altijd. Zelfs op tutorials zeggen moest ik een kluten van aantrekken. Dan moest ze er niks van aantrekken. Hey, play. Nee, play natuurlijk. Hè. En dadelijk crash, ja. Ik heb toch een play gedaan. Ik wil wat te snel, maar ik toch niet eens gaan lezen. Hey. The World Participation tab can be used. Nee, wat? Content map. Content. Ja, wat moet ik dan met? Allee, play. Ik wil beginnen. Zeg niet dat ik nog in een tutorial moet gaan lopen. Ik heb toch alles gedaan. Ja, alleen groen vaas. Nee, want zelfs dit er niet tot het klinken. Wacht eens even. Ja, let op. Reageer niet of niet? Nee. Ja, kom op dan. Ja. Als ik... Ah, hey, dus het... Als ik nu op klik... Hey. Of is dat weer die muis, hè, ja? Dat is een klommel die ik pas gehaald. Ik doe op play. Ik doe nog eens goed op play. Allee, kom. Na 12 uur gaat mijn geduld een beetje op. Nee, maar is er nu zo kort bij? Wat is die blauwe lijn? Is er nog gaan laaien? Wat is gebeurd? 12 actors, 2. Is er nog een laaien? Nee, dit zit er al in. Wat? Maar ik ga toch nog eens even serieus lezen. The World Participation tab can be used. Hoe zit tab? I don't know, maar niks deed het toch als ik hier op doe, ja. Ah ja, ik moet relax. Relax. Na 12 dan moet ik toch relax nog blijven. Hey, ik heb heel veel gedaan. Ik heb al 11 jaar gedaan, maar dat komt voor niet even. Sorry. Adem in. Hey, pak me nog wat thee. Oh ja, fuck, ik ben live. Ik ben in een video opnemen, want ik denk, oh nee, dit dan is toch maar niet plaats. Wat smaak aan is deze chocola? Hey, wat gebeurt? Dit shut niet op. Ja, is dan nog ook lekker, ja. Dat ding daar niet. Enorm, niks daar. Ik kan niet wegklikken, niet klein klikken. Ik kan toch even, nu zit er wel reageren, niet let op. Oh nee. Beëindigen. Ja, ik wil zeggen, ik start even de computer om, nou joh. Maar ja, ik ben live, dat gaat laatst. Dus zorg maar aan. Iemand Twitch? Nee, Twitch scherm heb ze niks aan. Ja, laat maar.
ga even helpen denken. Ja, deze staat af voor hebben in de... Ik ga hem nog eens doen, hè. Kom op, CitySample. Sample. Ja. Oh ja, dat ben ik zelf. Wacht even. CitySample tutorial. Je moet toch even doen. How to open CitySample. Ja, gooi je wel. Dit is gewoon nog play of niet? Hé, wel geluid hè. Having trouble to open the CitySample from Epic Games Store. Hey, ben ik niet de enigste, daarom ga ik altijd tutorials doen. Tada! Wacht, ik ga gewoon even fixen. Fix die shit. This video is for you, so Thanks. make sure that you follow the video all along to the end. Dat doen we and voor jou. let's go with it. Let's go. So, before opening your CitySample, you need to have, of course, CitySample already downloaded in your computer. So, you can see in my Epic Launcher that I already downloaded the CitySample and I can create project with it. The second requisite, obviously, is that you need to have it already downloaded. And the next one is to have Houdini plugin already downloaded and installed in your computer. Because the CitySample already needs this plugin to work out. So you can see my version right here, which is Houdini version 19.0.455, which is from Side Effect Software, and it's already installed in my computer. I'm using the Apprentice version, which is a free version. We can have it if you are not using in a commercial software, and you can already require a personal license for it from Side Effects. And maybe I can do another video for this in another time. But for the time being, if you open your project you already created, I already created project CitySample in my hard drive. And if I start to open the project. Ja, dit moet ik hebben, nee. Geen gemakken waar we allemaal. So you can see CitySample already launching. Yeah, but I'm having trouble to have the city right in my computer. Yeah. So I just opened the project, and you can see the specs, the recommended specs for using the CitySample. First thing, there's hardware requirements, which is fair above my configuration. You can see my configuration in the description of this video, and you can go with it without any trouble. The second thing is that you have to open first the small city level map, and this is the level which is required for small configuration. If you have a good configuration, you can go with the big city level, but you can see. Wacht, tot die kan wel weer moeilijk. Ah, ik kan eindelijk een schat. Nee, wacht, rechts het outliner. Oh, die had zeker die open. Die zit toch hé. Ja, iedereen kan alle vakken links, rechts, overal zelf slepen wie ze willen. Zet er even vast. Dock een layout. Daar. En wat moet je nu doen? De kleine city. Oh, wacht, hey, city. Ik moet hier even weer terug. Wacht, even horen wat voor map dat is. Map, ah. In de map, joh. Oh, maar. Ja, soms heb ik gewoon binnenpraatjes. Is toch grappig? Welke map? Ja, een map. Ja, laat me. Smart City. En dan gaan we daar ons, ze komen van nog eens ergens. Ze zien altijd net die kleine details, wat ze dan net even moeten opzoeken. Ja, we gaan even luisteren.
Wat hij weer te See, I'm zeggen. already loading the small city level. Oh, dat wil ik daar zien. En dan meteen So you can see that the level is loading because I already installed the Houdini plugin and already launched the project at first, only the first time. So to have this city already, this level already generated, you must have the Houdini plugin, like I said, already installed in your computer, and you must make sure that you already downloaded the two files needed by the file needed for the Houdini plugin, and you can find it in the description already, which is the latest. Ja, ik hoef geen Houdini. Ik ga het wel zo proberen. Kom. Ik heb er geen geduld. Ik ga gewoon, ik weet nu wie dat gaat. Ik geloof daar wel als het niet werkt. Als je maar een klein stad, als ze maar lui rondlopen, maar weet niet zo wie groot die stad is. Geef me maar een park, als ze maar lui op een bankje zitten. Ik wil eens even babbelen met die NPC's. Oh, dat wordt echt grappig de komende 10 jaar. Als allemaal dat steeds chiquer wordt. Dat wordt eindelijk het aan als dan altijd dat standaard gedoe. Wat ik 20 jaar geleden al deed. Daarom is Fortnite zo leuk. Dat hebben ze allemaal. En dat online. En dat ben ze niet gewend vroeger. Jawel, de laatste 17 jaar met Donnie. Nee, maar gans. In de 80s en de 90s. Hè. De Nintendo en de eerste PlayStation. Dat was dan niet dat online. Of ja, toen begon dat wel allemaal. Tegelijk met de eerste PC's en toen kwam de... Ja. Kom, shade up. Ik ga toch nog even dit tutorial doen, want ik heb niks te melden op dit moment. Ik verheug me tot ik... Once the project launched, you can go to the plugins to check if you are already having all the plugins ja, installed. laten we even zien. Welke waren dat? So to do so, you have to go to Edit, Plugins, and check for Houdini. And you can see that I already have Houdini Engine already activated. If it's not the case, you have to check this box to have it activated. So this is it. The next thing you have to do is just check in your map folder, because the generated level goes to the map folder. And this time you can launch the small city level. I recommend using this one if you have the same configuration as mine. And this time, once you launch the level, it will work. Oh, ik zie het dadelijk wel. So you can see the level has been loaded. And you can see already word partition at work. And you can see that the level is working just fine. I can navigate through the level. Okay. You can see that I already checked my scalability to be low because I don't have a great NVIDIA card. I have just a 750 Ti NVIDIA card, which has only 2 gigs of RAM, and you can see that it's struggling to work because I'm already recording this video and launching the game at the same time. You can play it. You can launch via the button play, and I can show you my experience with it. Okay guys, welcome back. After something like 50 crashes and 5 reboots, and finally I got the game up and running. You can see by the errors on the screen that NavMesh needs to be rebuilt, and you can see that my machine is already struggling just to get the thing going. So, I don't think I can make a great demo in this condition, but I'll try, okay? And you can see this is starting, see? Ja, loop nou aan het toe. Ik wil dat oog, dat duurt me te lang. Hello, how are you? What's your name? How old are you? Where do you live? Do you speak other languages? Dus ik kan wel Engels. Hi there. Even wat zit er niks. De
dan moest ik langer voor die pub. Oh, ik kan het daar wel zelf uitzoeken. Ah, nog 45%. Dat zit er. Achter nog een oude bacon te gaan. Ja, al duurt het 6 dagen, ik blijf door, gewoon tot de lucht. So, this is it. I think it's enough. So you can see that my machine struggled a lot to have this thing going up. So I don't think I can have a better demonstration than this. It was just a proof of concept that you can open the project and launch it in your machine. Supposing you have a configuration like mine, 16 gigs of RAM and an NVIDIA, let's say low-cost model. So I highly recommend that you have a better, I think, a better setup than mine to benefit the most from the sample project. But if you are just on an educational purpose or just using the assets, you can see that it's okay. You can do it, guy. You can use it. And you can have... Ja, doei. Oh, kijk eens hé. Hallo. Ja, heb ik alleen maar energie. Gezellig. Where is the city? The city is verzopen. Sorry, ik zit live. Achter zal gaan ze een keer aan meteen gaat goed, gewoon. Dat is toch meer door dat puzzelen en allemaal zo'n dingen helpt dat door. Niet de dingen, ja. No regions loaded. Hij is er nog gaat aan het loaden, dus nog even wachten. De stad, pop zo op. Of zo. Dat is toch New York City? Ja, dat ligt toch op het water, een eiland. Dus dat heb ik juist met de beeld gedraaid. Misschien ligt de stad gewoon daar achter me. Er is nog een laaien, dus we hebben even nog het geduld, hè. Nog een beetje, dat lukt nog wel. We zien al gevallen. Yep. Dan nog maar even de tutorial weer gaat opleggen. The CitySample project already open and learn from it if you want to go on the project like this one when you have a big open world, and having a small configuration will help you maybe better understand the requirements, the hardware requirements of your user. So this is it for this video. I hope you like the content. If you made it this far, please consider... Ja, niks. Nu begint het pas, nu had er van alles. Unreal City. Huge. Create your own city sample. Houdini. Nee man. Ja, dat kan ze zo van Houdini, wat moet ik dan noemen? Unreal. Ja, wat is? This totally free CitySample from Epic Games for Unreal Engine 5 is actually pretty incredible. It's got lots of great learning resources in it, but it comes in at 100 gigabytes for a download. So obviously not everyone will have enough disk space or internet bandwidth to be able to download this, and you may not even have a powerful enough system to even be able to run it. Alles is beter als zijn laptop wat ik haal. Well, I've already downloaded it, and I can kind of run it on my RTX 2070 Super. So I'm going to go through this and show you some things from a filmmaking aspect that might be valuable for you. So jumping right in, you can see that this project is using the world partition. This is nice because you can just load in portions of the map without having to load the entire thing into memory. It also includes a couple of different maps, one for the big city and one for a smaller city.
as well as a few other example maps for the vehicle tests and the buildings and the mass crowd. So jumping over to the recommended specs, these are some pretty heavy specs, and it's no joke. This thing stutters on my system, and I have all of this stuff except for a 2070 Super instead of a 2080. And then there's the massive file size. I mean, 100 gigabytes is quite a bit to ask for a moderate system or a laptop. I had to clean up my terabyte internal drive just so I could download it. Luckily, if you only care about the buildings or the ja, daar ben je het hele dag mee bezig geweest. Je bent dus niet de enigste. Vehicles or the AI crowd, you can just download those projects individually. So after opening up the small map and loading in some tiles on the partition map, this is what it looks like. Obviously this is sped up just a little bit so that you don't have to watch me just walk around, but as you can see, this is pretty detailed and great from a filmmaking aspect. You've got this whole city that you can begin to tell stories in. You can go into a window or something like that. You could start your story from one of these rooftops and then zoom down to street level. I really love how it's just already populated with moving cars and walking people, and it just looks really cool. So Ik wil alleen maar... dat kan ik toch... Nee. GTA daarin maken. Met al die de hele bende lui. Als ze dan over reis. Tot ze dan achteraf achter de aankomen. Weet ik het allemaal. Speaking of walking people, this is the example of the mass crowd map. This generates a full crowd that just kind of walk around on their own. They do different things based upon the AI paths. You can look at lots of this code here and you can see how they've done this. It's a great learning example for blueprints and just kind of generally poking around and looking to see how they made all of this stuff work. There's even an example of how to create a flee trigger so that whenever you walk over it, everyone runs away from you. So when you start this map, the buildings are just kind of blocked out because the focus here is on the AI and the walking crowd and the cars. The car will stop if you walk in front of it. The people will walk around you if you walk in front of them. If you walk over this little block right here, this is the flee trigger. Notice that everyone starts to walk away from me whenever I run over this block. So this would be great for filmmaking. You can trigger something with an event from the sequencer and make everyone run away at a certain time. You could... Dat is handig vet. En dan ben je niet meer aan bouwen, aan bouwen, aan bouwen. Hij is gewoon een vette stad waar tegen opties mogelijk zien voor games en films en ja, alles. En ik maar bouwen en bouwen. En Fortnite. Nou, wat voor vette dingen ik kan maken. Maar daarom moet ik eerst een Fortnite einde maken en daarna een Unreal zoeken voor een Steam. Oké, en door. Dat is nog niet... ik ben steeds op dat streepje aan het doen. Ja, dat is goed. Okay. Dig into the blueprint code for this flee trigger and you could add it to an explosion or something if you wanted as well. So the vehicle test map is a lot of fun. They've already kind of built this whole driving game out for you here with your speedometer and everything. You hop in the car and you know, this looks pretty neat. I think you probably could switch out the cars. I just messed around for a minute by driving this thing around. I'm just using the keyboard and mouse here to drive this car around, but you can see as it interacts with other obstacles, it bumps over these things and the car will actually take some damage. Let's see, let's jump this ramp. Let's see what happens here. So first off, my fender hits and that gives me a little bit of damage, and then yeah, all right, so crash, there we go, and a little bit more damage to the car. You can spin around. It's got pretty good handling. I like how that looks fairly realistic, so you can see how, you know, if you're using this for like a chase scene or something in your film. Ooh, that was good, I missed that van there. You can see how this would look pretty cool if you had the right lighting and camera angles and everything attached to this. Oh! Well, it looks like I've crashed my car, and now I'm stuck and my reverse doesn't work, so I guess that's game over. There's also an example of the blueprint to make your character get out of the car with the animation, and all of this is just built in and you can exchange this out with any other metahuman. So my verdict is, if you can run this on your system and you have the disk space, yeah, you should download this and check it out. If you can't, you should try the smaller projects, at least for the crowd and the vehicles. I think this is a great resource for creating some short films in a city environment, and I'm excited to use it myself. Ja, ik hoef helemaal niet te bouwen. Dit is wel vet, hè. En dit is bijna klaar.
wel tot de computer danken. Maar ja, die doen allemaal zo drama-achtig. Vergonnen daar zelfs zien. About 30 seconds, and I am blown away. I never thought we would get to a point like this, and this is absolutely the future of video games and honestly kind of our society. This is Replica Studios' smart NPC for Unreal Engine. So this is a demo of this new technology running in the Unreal Engine City demo, where you can speak to any AI on the street. You can actually walk up and talk to NPCs. So let's give this a go. Hey guys, how you doing? Hello. You need something from me? No, I just wanted to say what's up. How's your day going? Oh, my day has been alright. I'm just exploring the city today. Oh, nice. Do you live here or just visiting on vacation? He looks very, very sad. He doesn't... That's none of your business. Why do you ask? Calm down, buddy. I'm just trying to make some new friends. I'm new here in the city and just exploring. He got really offended by that question for no reason. Sometimes it takes him a little bit of time to answer, but I mean, this is insane. I apologize for my earlier tone. I'm also new to the city. Maybe we can explore together and become friends. No way. Also, I do want to give credit to where I first saw this. It was a recommended video on YouTube from Jeff Favinano, so I'll link his video down in the description. Dang, dude, when's the last time you got a haircut? I actually just got one last week. Maybe it wasn't good enough. I mean, it's not really my taste, but I guess if it works for you. I feel, dude, he just made me feel bad. Why is he so depressed? What do you mean it's not your taste? Sir, do I know you? You are living in a simulated world. This isn't real. I don't know what you're talking about, but if you don't leave me alone, I'll have to call the police. No, I'm serious. This is you are not real. You are a computer. I assure you, I am a real person. Now please, leave me alone. You are not a real person. You were made by real people. You're just code. I don't appreciate your insinuations. Leave me alone, or there will be consequences. What kind of consequences? I suggest you walk away now before I make you regret bothering me. Can you tell me when the robot uprising is? I'm sorry, but I don't know what you're talking about. I suggest you stop bothering me and move along. The little spin move to get out of there after making threats, bro. What in the world is going on? I am so impressed, but so terrified. Can you imagine if they had something like this? Speaking of which, when is the release date for Grand Theft Auto 6? Okay, she's puzzled. I don't think she understands. Hey, sir, what's the release date for Grand Theft Auto 6? What's the point? What's the release date for Grand Theft Auto 6? I have no idea. Everything is chaos. Is development going okay? Everything's chaos. That's not good. Does it look like anything in this world is going okay? Oh, no. What do you mean? What's wrong? This guy might have That's answers. not wrong. What's not wrong? Why do you have such a negative outlook? Have you seen the state of this world? There's no reason to be positive. Life is like a bicycle. To keep your balance, you gotta keep moving. What's the point of balance when everything is falling apart? Just another day in this gray city. I think it's a beautiful day. These guys really need an There's attitude beauty adjustment. in the eye of the beholder. What do you have in your backpack? Nothing you'd be interested in. Just some personal belongings. Would you rather have feet for hands or hands per feet? It's a tough question. I think I would go hands. What would you do if you could turn invisible for a day? Beautiful day to explore the city, don't you think? You just almost broke down right there. I just love this city so much. Are you a robot? She sounds the most robotic out of anyone we talk. I'm not a robot. Why do you ask? You are a robot. I'm sorry, but I'm not a robot. Is there anything else I can assist you with? Why are you so flustered if you're not a robot? I'm just so excited to be exploring the city. It's hard not to show my enthusiasm. Okay, she's creepy. I don't want to mess with her. What do your mom and the Titan submarine have in common? I have no idea what you're talking about. Plenty of room for 5 guys. What's 9 plus 10? I don't know, and I don't care. Oh, you're kind of a badass, aren't you? Everyone's going, like, battling some demons in this, and it's like, they don't admit it, but it's like they know that they're in this simulation doing this for us, and they're just going about their mundane days while we roll around and make your mom jokes and pester them. Personal question here, how many squares of toilet paper do you use? I'm sorry. That's a bit personal for me to answer. I mean, everybody poops, bro. I said it's personal.
Back off! Do you think the people watching this video should like and subscribe? Oh, please. Yes. It would really help us out. We'd be so grateful. No way, dude. All right, that's a great spot to end it. Hope you guys enjoyed. If you guys want more from this, let me know. Hey man, well how's your day? Exploring this city is wearing me thin. Well, sounds like you need to take a break. I don't have time for that. I must keep moving. Bro, you just sounded so weak and then now all you're energized? I don't need your pity. Well, you don't have my pity now. I guess I'll keep marching on. That's About 30 seconds, and What's going on, y'all? So in this video, we're going to be taking a look at the CitySample crowds that came out with the Unreal Engine 5 Matrix demo. So it's right here. I went ahead and downloaded it, and I went ahead and added it to a project so we can save the plugins and the compiling shaders. We don't need to see all that. So I just added it to a project, and the project I have here opened. If this is the first time of you using it, you're going to be restarting a lot and enabling a lot of plugins because this is metahuman based after all. So what is this thing and why is it such a big deal? If you're looking for a way to pretty much populate your scene, this is what this blueprint is perfect for, in my opinion. So it's right here, CitySample crowd, and we'll go to the blueprints, and I'm going to Ah ja, de microfoon zit aan. Dan ben ik aan het, heb ik aan hem aan gedacht. Nog even. Het is wel handig zo nu goed te beken. Nog een stukje. Zou het dan doen? Want hij staat no region loaded. To load a region, drag, select an area in the world pass. Ja, wacht maar, dadelijk zal hij wel gaan verschijnen en moet dat daar inslijpen misschien. Ik kan wel altijd gewoon. Het duurt altijd iets te lang. Tja. Ach ja, wacht, zal ik een muziekskop zetten? Nee, dat zal wel zo gedaan zijn toch. Ik zet tutorial op voor het geluid. Even loren. Wacht dan even dit. Wacht hè, moet ik gewoon. Oh, nee video. Ah. Oh, ja. En je hebben vergaat. Wat is gebeurd? Niks. Player star. Ja, hij moet ik hem te vloer. Oh, hij is tegenovergesteld met Unreal in Fortnite. Wat dan naar boven is, is hij naar onder en andersom. Daar ben ik altijd. Ja, maar goed. En hoe? Toch even. Ja, maar ik wil dat doen.
Hadden we die nu al gezien? How the hell do you get the Unreal Engine 5 Matrix demo on PC? That's what we're going to look at today. Hi guys, Kevlar here. If you're just a PC gamer like me, you might have been jealous like I was of all the console gamers that managed to get this amazing Unreal Engine 5 Matrix demo. And there was nothing for us on the PC. Now there's a way to get it, and again, if you're like me, a complete newbie when it comes to using Unreal Engine or anything like that, it's actually not easy. And I couldn't find many tutorials out there for real beginners on how to actually get this on the PC. So I'm going to show you how to do it. So first of all, dus ik ben niet de enige wat er naar op zoek is. You need an Epic Games account. Once you're in Epic Games, go to the Unreal Engine tab on the side here, and then you'll need to download Unreal Engine. So you'll find it easily at the top here, and I think even in the top right corner here, it was a download button rather than a launch button. To get that downloaded, it's fairly quick and simple. Once you've done that, you need to go to the Samples tab at the top here. On the Samples tab, there seems to be lots of different things you can download. Now, like I say, I'm a complete newbie to this. I've never looked at Unreal Engine, not looked at anything else, but it looks like there's some quite cool stuff in there. But basically, as Matrix 1 is quite popular and it's pretty new at the moment, we'll see that at the top here. So it's called the CitySample. And if you read the text, it's a downloadable project which reveals how the city scene looks, and we can experience the city. So it's not like a demo like on the consoles. Okay, so click on the CitySample. Then when you're in here, I can't remember exactly, but I'm pretty sure the button there is to download the project first. Okay, so you have to download this. Now that was 86 gigabytes, so that took me quite a long time. So you get that downloaded, and I say that's kind of what I thought I was downloading the demo onto the PC. So once you've downloaded that, you'll then get this create project option. So you now need to create the project. So you click create project, and again that takes quite a long time. You'll see it in your download section as it's doing it, and then once that's finished you have the project created. Now nothing was happening after that, okay? So I've clicked that about 3 times and waited for it to happen 3 times. Now don't do that because these projects are actually pretty big, and I've clogged up my drive, so I've had to delete a couple of projects. So once you've created it once, the project is actually created, okay? You don't need to create project again. So what you then need to do once you've created the project is go to launch and launch the Unreal Engine. Okay, you get the Unreal Editor loading screen coming up here, and here you go. So once you're in, you've got your recent projects. So this is where I had 3 versions of this CitySample because I kept clicking on that create project button. Anyway, so right, double click on the CitySample, and here you'll see it's starting to open up. Okay, and then it brings you to this screen here. So this is where I got stuck, and this is where I think most people that like me are new to this and have no idea what they're doing won't know what to do. So I was just stuck on this screen for a long time. Now it's good, it tells you the recommended specs, and Jesus Christ, 64 gigabytes of RAM, I don't have that. Anyway, right, so once we're in this bit, what do we do? So what you need to do is go down to the bottom here where it says content drawer, bottom left, okay? Then in these folders on the right, it's already defaulted to it for me, but you need to go down and find the map. Okay, so click on the map or open up that. Once you've double clicked or opened it up, you'll see these maps here, and I guess the suggestion is to go with the small city to start off with. So what you do is double click it and you'll see it's loading in the small city. And here we go. What? Oh, you'll see it loads in quite slowly. It's Wacht. Dan moet gewoon de slaaien. Ah. Ik had hij op play geduid. Ja, maar als ik nu hij begin, dan val ik in het water. Ik moet op nou dat laaien, want er is nou regions loaded. En dat komt niet goed als ze nu op play gaat. Oh, hey. Yes. Ja, dat mag ik wel zo blij doen, hè, na 13 uur. Oh, Muk. Dat heeft lang geduurd. Oh, eindelijk. Oh, ik wil zeggen crashen nu. Kom. Als ik dit zien wil, dan neem je terug naar voren. Allee. Hup. Enige wat ik wil, is dit hem leeg doen. Wat is het probleem? Dan extra.
Fly, sprint. Kijk eens hij. Dit is toch beter dan wat ik allemaal ben aan het bouwen. Loor. Ja, ik zie mijn muis niet. Hallo. O is menu. Is toch een O, hè? Ja, maar. Oké. Ik kan niet van pupke veranderen. Oh, wacht. Precies. Oh, huh? Huh? Joh. Wacht, ik ga dat toch even open, want dan kan ik misschien nog wat aan doen. Of hij alle. Play staat. Maak ik hem voor, nee, pupke ervan. Play staat. Maar ik heb toch geen, ik wil dit doen. En daarom duurt dat zo lang. Wacht, toch niet zo handig. Toch die vensters links en rechts weg. Even op stop of escape. Ja, maar. Ja, dat is. En dan even hij naartoe. Standalone, geen stemhopper. En een nieuw editor is beter dan dit beeld. Ja, het gaat even traag, maar dat mag niks doen. Yes, en dan kan ik het goed doen en dan heb ze allemaal. En dan kan je nu vooruit lopen, toch? Door. X is fly. Oh, was het? Nee. Oh ja, kan ik even door de. Maar zie vlucht toch niet in ieder geval. Oei. Chica, dat beeld. Oh, wat een beeld. Oh, zie je, is dat wat vlug. Maar ik zie dat niet. Dat gaat toch ook beter en sneller naar boezienlui. Maar niks doe, dat is fasting. Dan waren we met de laptop gewoon in Blender. Nou, dit maakt vast. Lorenz, wat een beeld. Ik ga binnenkort eens even het geheugen erbij zetten. Of whatever, wat nuttig is. Alleen maar dat ene. Dat ik, als het 16 is, dat 32 van maken zo. Ik zie het wel. Hey lui. Even loren. Walk X. Oh ja, die muis zit er niet goed. Dan moest met het. Wacht, dat muis is voor rond te loeren en de pijltjes hier. Links, rechts, voor naar achter. Alle. Springen de of op shift. Nee. En dan. Uit ze de goede ene zou wat dat. Hé, wacht. Wat moet ik doen? En dat ding ging vast, maar dat maakt helemaal niks uit. Zo, ah ja, ze zit er nog. Gaat er nu niet het groens branden? Of zit dat niet aan? Hallo? Wat is de O? Ja, maar ik heb een muis. Haptic feedback on in virtual lookings. Visualization. Crowd traffic moet dat niet aan. Wat?
Ach nee, ik moet niet op de escape duwen. Dan gaan we weer. Ja, dat gaat automatisch, maar dat gaat alles weg. Ik moet in dat ding blijven. Zo. Als ik dat nu even 2 minuten laat, tot het goed luidt en tot het dan fatsoenlijk verhoort. Ja, ik probeer altijd van alles. Hè. Het ziet toch chic uit. Kijk, helemaal vloeiend gewoon. Ik zeg altijd, oh, dat hebben we niet nodig bij Unreal. Kijk dat gebouw. Wauw. En dan, als ik dit zie, en dan dat wat ik ben aan bouw. Dit is veel ruiger, alles is er al. En dan kan ze alle verijdelijk langs. Maar wie moet ik praten? En als ik op O duw, een menu. Ja, dat kan ik met de pijltjes doen. Oh, nee. Naar boven. Alles aan. Maar wie kom ik heen weg? Hij wil ik weg. Naar de onderste. Oh ja, ik heb een pijltje. Maar ik kan er niet op escape duwen. En als ik hij op duw, kom ik hij op uit. En dan kan ik wel hij gaat op duwen. Nee, dat... Misschien op de top. Op control. Control pijken. Nee. Allee, nu man. En als je nu weer op escape doet, is er weer weg. Wie kom ik uit? Backspace. Spatiebalk. Ach, links, kloor op een kruis. Op de O. Durven. Nee, ik ben nog geen. Wacht even, ik ben bezig. Ik moet 100% concentreren. Oh ja, als ik hem moet dan met de muis gaat dat beeld zo. Oké. Even. Winnen. Hé, politie daarachter. Oh, ik kan wel hel rennen. Dat is toch beter nog dan GTA. GTA 6 moet minimaal zo chic zien wie dit. En die ice erin hebben. Dat zou vet zien. Kijk, dat ding daar. Oh, wacht, ik zag lui. Wil die met me praten? Dan wil ik helemaal niet praten. Hallo? Hello? Ah nee, ik moet nog het induwen als ik wil praten. Wat gaat er geen groen ding branden? Oh, dat beeld is raar. Die muis gaat tegenovergesteld. Wat zien dismiss controls? Wat krijgt ineens een groen ding boven? Oh. Ja, wat zeggen die? Alleen nu. Zo. Ik denk wel wat gaat zeggen. En die, of wat is dit? Hij is nog ook al. Hij dicht. Ik probeer allemaal gaat. Ik zie niet hoe je het kunt zeggen. Kan ik ook juist naar binnen? Allee, dat is tegenovergesteld op die muis. Je zegt het dan.
zit er niet aan of zo? Allee. Die zeggen toen niks. Ik ga toen nog eens een week walking drone photo mode driving. Oh, dus ik kan wel rijden. Dat is nu de derde van de machine zit hij meer aan. Nee, met traffic, parked cars, crowd en traffic, visualiseren. Wat zit er niet aan? Wie kom ik er aan? Ik kan niet met de pijlken er naartoe. Kijk daar op de tab. Gebeurt niks. Je caps lock heeft geen nut. Of ja, proberen, zeg. Nee. Shift. Enter machine. Control enter. Alt enter. Backspace. Nee, als ik op escape doe, ben ik weg. Wat is reset? Nee. Wie kom ik? Ik kan niet verder, nee. Wacht, als ik tap in nou. Nee. Ja, maar. Ik kan het toetsenbord niet gebruiken en ik. En de muis niet. Ach ja. Wat is dismiss controls? Nou, maar. Gewoon eens weer. Ik kan er niet praten. Kan ik tegen het rood gooien als ik op de F doe? Ik kan er niet houden, niks. Maar ik kan wel op de auto springen toch? Dan moet toch één komen praten. Oh nee, ik kan niet springen. Ja. Yeah. Dit is saai toch? Of ja. Dat ziet niemand gaan. Wagen 7. Small city. Content. All. I. Nee, maar. Is die small city? Wat is hij met die crowd? Dan moet ik het aanzetten. En dan simulation, spawn. Dat er maar een beetje participeren. Ik weet het niet. Ik weet het niet. It's a bit dodge. Right, okay, so that's loaded in. And now my question is, okay, so I can see it. And actually, can we move around? I can't move around. I click it. Oh, highlight the trees. Ooh, what the hell am I doing? So is this where I can actually edit things? Jesus Christ, I don't want to mess around with things. So, how do we actually get into it? So what you need to do is up here, there's a play button. See the little green play button? So press that. Now be patient. Might just be my computer's not powerful enough. It takes a little while. Ah, and here we go. It's loading in.
Right, okay, see? Now we have a bit of sound. We got people walking around. We're in the demo, or we're in the city. But now I'm trying to press my WASD keys. I'm not moving around, nothing's happening. So what you need to do with your mouse is actually click into the screen to activate it. So now I can move around. And that's it. That's as far as I've got and as far as I know what to do in this. But that's, I guess, the first stumbling block is how the hell do you actually get into it. So now we're in. I can escape, which pauses it, gets me back out. I can close all this down to make the screen bigger, get rid of that. Shift F11 makes it slightly fuller screen. I don't know how to get it completely full screen, so I don't have the menu at the top. I'm going to press play, get back into it again, and it puts me back to the start. And there we go. I think we'll leave it there. I'll do a separate video to show how my PC, how my setup performs in this. But for now, that'll do. I hope you found that useful. If you did, please give us a like and do subscribe to the channel if you've not already done so. Thanks very much for watching. Beleef de leukste avonturen met het... Ja, de Zoe waren graag, maar die gaat niet weer. Wat heb ik aan dit tutorial? Our AI demo for the Matrix. I don't know. I'm not good with technology. How's your day going? Ah, she clearly doesn't know, but I do, so I'll help you out. So hi guys, Kevlar here. I'm going to be showing you how to download the Replica Smart NPCs demo for the Matrix. It's pretty straightforward, so first of all get yourself over to the Replica website. I've got the full link up here which takes you straight to the Replica Smart NPCs area of the website. I'll put that link in the description below this video. Once you're in here, scroll down until you see this experience #AI, and then you've got download here. Simple as press that download button and it will start downloading. So you'll see that appear in your downloads. As you can see, it's pretty big, it's 27 gigs. But that's actually not that big compared to if you went and downloaded the full CitySample from Unreal Engine via the Epic Games Store. That's a much bigger download and it's so much more complicated to get. But I'll link my video up above where I've done a tutorial how to do that if you want to do that. I think in that one you've got the bigger city, you can drive the cars, which I don't think you can in this one. This one's all about the smart AIs, so if you only want to mess around with those, do this one so much quicker and easier. Right, so once the download's complete, go over to your downloads folder in Windows and you'll see you've got the zip file there. Open up the zip file and you see all these files with the execute file at the top. If you double click that, it's going to tell you you need to extract all. So just go ahead and do the extract all. I'm just extracting it into our current location, so still in download, so it's going to do that again. This takes a little while, not too long. Once it's done, you have the fully extracted folder in your downloads and you can go ahead and click on that top item on the list. Okay, when I clicked it, I did get a bit of a Windows protection message come up, which I just said run anyway. Then I also got the select install mode, which I just went for install for me only, which is recommended. Okay, then select your language, so English for me, press OK. Then you get the license agreement, so I don't read that, just click accept, go next. Now this screen here just tells you a little bit about the demo and what it is, so read that if you want. It does tell you that the latency of the NPC responses may vary depending on the server. I found it is a little bit slow, but you know, it's a demo. They're still working on it. It's still good fun. And it also tells you about saving it in the default location. It recommends you don't change the location, otherwise you could complicate things. Read it if you want. So press next. Then on the next screen, I left it at the default location, and then you press next. I like to create a desktop shortcut, press next, then install, and then here you go, it starts to install. Okay, once your installation is complete, you'll get this screen here. Again, read it if you wish, and then tick the box and go install. That doesn't take long, and then you get this screen set up successful. Click close. Next screen thanks you for installing it, asks you to stay tuned for updates. And when you're ready for the setup, click next. So click next. Okay, then it comes to completing the CitySample setup wizard.
it needs to restart your computer. So click yes, restart your computer now, and it will restart everything. Right, once you restarted, if like me you chose to have an icon on your desktop, you'll find that icon now on your desktop. If you don't, I suggest you go to your little start bar and search for replica, and you'll find it somewhere. Okay, so let's double click on the replica desktop symbol I've got here, and it will start to open up. We've got a bit of a black screen, takes a little while to load, and here we go, it's loading up. So you'll see there I've got a bit of frame drops on this entrance screen, and I've got a 3080 and a Ryzen 9, so it needs... Daar zit de microfoon natuurlijk op. Wie had dat? Replica. Nee, maar ik ga dat doen strak toch. Dat heb ik nog gedeeld. Replicastudios.com. Handig die screenshots, hè. Replica Studios. Nee, we worden nu drive free. Ja, maar ik heb toen straks toch het gedaan nu. Dat waren een andere. Products, hé, wacht. Oké. Allee. Ja, dat. There was an error while installing the application. Het zit er al niet met vandaag. Oh, mijn morgen dit alles perfect. Voor een weekend is het wel goed. Ja, ik heb geduld genoeg. Ik kan er alleen maar om lachen. Want ik weet dat ik hem altijd goed. Al duurt het 24 uur. Hey, Henri, demodig. Wat is dit? Ja, en dan kan ik ook dadelijk die plugin aanzetten natuurlijk. Open een launcher. Ja, open, hop. Yes. Wacht, ja, oké. Ze komen van nog eens ergens. Het zijn altijd net die kleine details, want er moeten 100.000 dingen gebeuren. Ja, toch, hè. Ja, zus. Oké. Ja. En nu, dat missen die toch. Plugins. Alle bestond die en wie had dat? Replica. Tada. Ik dan mag alles, hè. Op, altijd goed. Restart. Dan gaat ook de Z. Oh nee, wat daar. The following module are missing or built with a different engine version. Replication system test. Dus. Ja, dat was met 5.3. Nu heb ik 5.3 nog, ja, toch. En nu? Ja. Wat? Gaat er daar gaat openen of als ik weer gaat aanklikt dat 2 dingen open? Of gebeurt er niks? Even dit doen en dan zie je of er een vraagteken. Of dat ding kan. Oh, niet vraagteken, wie had dat? Zaanlover? Nee. Dat was vroeger. Is dat nog steeds? Weet ik niet, let er niet op. Het is gewoon weg.
Oh, wacht. Moet ik niet de 5.3 eens downloaden? Weet je wie lang dat er allemaal nog gaat duren? Gewoon 5.3 zonder de 2. Normaal heb ik dat hele rijk, maar dat is nu eruit natuurlijk. Want anders kan ik niet alles doen. Hè. Nee, maar ik heb er geen zin in. Ja. Gewoon opnieuw openen. Wat is dat? I'm missing or build with a different test plugin. Ik moet een andere test plugin. Of ik moet hij uitzetten. Ja, dat kan ik doen. Dan maar even zo openen. Ja. Oh. Recent project. Ja, tuurlijk. Browse. CitySample 3. Het is gewoon nog CitySample 2 machine. Nee, dit is 5.3 en dit is 5. Och. Nee, ik moet gewoon de 5.3.0 installen. Op de H, perfect. Dat, perfect. Nu beginnen en snel. Gewoon de 5. Het gaat toch niet nog een oor door. Dan gaan we eerst even nog dit doen, want dan is het domme saai. It's quite a powerful PC by the sounds of it. So here we go, we've got to test our microphone. So at the moment it's not recognising the microphone, it needs to make sure you've got a working microphone. Right, so just test your microphone. So testing, you can see it detects your microphone, it detects your voice. I did have to play around with my Windows sound settings because it was way too loud at the start. Even before I spoke, it was picking up the background noise in the room and the white bar was right at the end. Yeah, then once all tested and you get... Maar ik heb geen background noise, alleen maar wat zuurs als de cats. Good, press Die kunnen af en toe miauwen. continue and you'll be in the game. Then go and find some NPCs to have a chat with. Yeah, so I think this demo is smaller than the main city. As you can see here, this is blocking me, which is why I think it's a bit smaller than when you download the full city demo from the Unreal Engine on Epic Games. So I don't think you need the Epic Games Unreal Engine download, like the full Tuurlijk wel, wat zit die nu? Schande. full city demo for this. You just need this replica demo, which is quite cool because it's so much quicker and easier to install. Right, so yeah, that's how Of whatever. to download the replica smart AI for the Matrix. I'll be doing another video of me messing around in it, so testing out so you can see what the responses and stuff are like from these people. But that's it for today. Please do give us a like and subscribe, and I'll catch you in the next video. Cheers. Site. I've got the full link up here which takes you straight to the replica smart NPCs area of the website. I'll put that link in the description below this video. Once you're in here, scroll down until you see this experience. Maar die link. Want die andere worden plugin, daarom ga ik die neerzetten. Zodat de ene plugin het deed. Wat ging jij nu doen? Ik ben nu alles tegelijk vertellen. Ah ja, die link. Die moet ik hebben. Ja, hè. En dan nog. Openen. Oh ja, die stond in misschien. Die, ja. Nu heb ik tenminste ruimte. Toen strak. Het geheugen is vol. Het geheugen is vol. Het geheugen is fucking... Oh, ik ben live. Het geheugen wat popverdoretjes. Waarom vol?
Ja, we gaan wij met de tutorial, want dit shirt niet op. Dat duurt wel even. Nee, niet dit. Nee. Maar dat ding is... Experience #AI. Right, so once the download's complete, go over to your downloads folder in Windows and you'll see you've got the zip file there. Open up the zip file and you'll see all these files with the execute file at the top. If you double click that, it's going to tell you you need to extract all. So just go ahead and do the extract all. I'm just extracting it into our current location. So Oké, extract all, dadelijk. Dat is nog maar 2 gigabyte. Dat is beter dan 100 gigabyte. Nou, ondertussen is mijn ganse liter beker thee op. En dan pak ik het laatste blokje chocola. 22,34. Dit was dus de plugin. Dan is dit. Dan moet nog. Ja. Hey, dan zoveel tegelijk. Je moet soms even denken wat ik. Even duidelijk voor mijn eigen maak. Dan wachten we toch nog even 4 minuten. Die kunnen er ook nog wel bij. Ja, ik ga door tot de lui. Download and install the playable demo featuring replica smart NPCs in the Matrix Awakening project. Over the coming weeks we will monitor and improve the DR. As they al een jaar erop zit. With update patches we are working to improve latency, offer integration to other... Is dat nog niet klaar? Wat had hij nu gezegd in die video? Hé? Extract al, ja ik weet het weer, ik hoef niet naar die video, maar de extract al. Ik moet altijd even terugdenken. Ja, we moeten wachten. Hey. Dat we die openen. En dan kan ik daar toch kiezen of die. Knopje, geen knopje. En dan ik hem via hij openen en niet via die. One eternity later. Even een muziekje. Nee, word dadelijk van de live. Ja, nou, dan staal ik hem toch opnieuw zonder muziek. Wat boeit dat allemaal? Dit duurt best wel langer. En deze zijn nog bezig toch? Spotify. En deze de pauze. Open en launcher. En dan kan ik dadelijk kiezen bij de, ja, laat dit maar even open staan. Ik zet dat even allemaal klein voor tot ik daar weer ben aan het zoeken. Hallo, normaal heb ik groen, je moet even zien. Die hoeven we niet mee. Die laten we ook even vastmaken. Die ook. Ja, dat ben ik zelf. En welke gaat op Netflix zien? Of we toch moeten wachten. Hè? Ik dat duurt nog wel even. Does it ever stop? Will I get enough? Bills are running up, really getting tough.
wordt goed uit de luik. Welke zei erop? Nieuw, ja maar wat, want op Viaplay. Welk seizoen? Seizoen 7 van Gewoon Belledek. Want op Viaplay. Dus dan Belledek met de gewone. Hij is seizoen 11 al bezig van de gewone Belledek. Zie je? Zou het toch terugkomen, want hij begint volgens mij. Ik ben ik heb één gezien, 2 in Bitteke. Dan binnenkort kan ik tegen Hans bingen. Ik wacht tot ze allemaal, ja, ik kan gewoon. Dat waren niet meer, zo ben ik niet meer bezig. Nee, de bol zit er niet erop. En ik was bezig met dit, ja. Is er ook recent van deze maand. 2 weken geleden. Dit heet er. Ik dacht dat het in een beeld was van YouTube. Ja, ik ga wel in. Die, ja. Extract. Oké. Alles uitpakken. Doen we gewoon daarin. Oh nee, ja. Extract. Alles uitpakken. Doen we op de H. Bij CitySample. Nee, doe maar niet bij. Doe maar gewoon los. Het kan wel gewoon. Ik wil het nu eindelijk doen. En nu kan ik geen geheugen tekort. Ik kan even eindelijk beginnen. Dat doet overwachten nog even. Ja, ik lag er maar om. En nog 26 minuten. Nee, dat zal toch niet. Hij staat nu, ik ga niet 26 minuten nog. Ja, ik ga dat wel doen, maar live bedoel ik, dat duurt wel erg lang. Hè. Het gaat best wel snel, ik kom er nog maar een tv op YouTube. Joh. Still in download, so it's going to do that again. This takes a little while, not too long. Once it's done, you have the fully extracted folder in your downloads, and you can go ahead and click on that top item on the list. Okay, when I clicked it, I did get a bit of a Windows protection message come up, which I just said run anyway. Then I also got the select install mode, which I just went for install for me only, which is recommended. Okay, then select your language, so English for me, press OK. Then you get the license agreement, so I don't read that, just click accept and go next. Now this screen here just tells you a little bit about the demo and what it is, so read that if you want. It does tell you that the latency of the NPC responses may vary depending on the server. I found it is a little bit slow, but you know, it's a demo. They're still working on it. It's still good fun. And it also tells you about saving it in the default location. It recommends you don't change the location, otherwise you could complicate things. Read it if you want. So press next. Then on the next screen, I left it at the default location, and then you press next. I like to create a desktop shortcut, press next. Ja, dat duurt niet zo lang, zit is. Weet je wat? Ik zet de livestream uit. En als alles eindelijk klaar is dat ik kan beginnen, dan kom ik terug. Als alles microfoon deed en die